De 44-jarige Volkert van der Veen is boer en wennet zijn hele leven met de saneemde grutte eren in zijn achtertuin. Van der Veen zocht een soort meewerkers van het satellietstation Delkommen. Dat er ook Amerikanen tussen zitten, maakt het hem niet uit. Nou, mijn best dat je hier bezig bent. Zonder jullie ben je ook zijn u bevrijd. Nou, als u van de Tweede Wereldoorlog behouden willen, dan moet je gerust terug in. Juster kwam Nieuwsuur met het nieuws dat het Amerikaanse ministerie van Defensie boeren broekt als militaire inlichtingenpost. Daar verzamel je inlichtingen mee tussen militairen, maar ook tussen burgers. Wat niet al. Alle communicatie op de hele wereld in principe. Veel te veel natuurlijk om in één keer te verwerken. En dat is, laat maar zeggen, goud waard op de inlichtingenmarkt. Een pad van het terrein met de satellieten is alleen nog toegankelijk voor Amerikanen. Die broeken scooters van het verbindingsbedrijf in Marsat. Bij de gemeente Kolmland wie dat net bekend. Burgemeester Bilke komt nu in actie. Het gaat om veiligheid en daar is een burgemeester altijd primair verantwoordelijk voor. En ik wil toch ook, en daar gaat het vooral om, geen onrust. En de mensen moeten ook het gevoel hebben, nou, er wordt goed toernooitocht, er worden maatregelen getroffen, of de BIM-maatregelen getroffen. En dat moet ik zo blijven. Je wil wel duidelijkheid hebben van de minister van hoe zit het correct? Van Politiek Den Haag en in dit geval dus de minister. Boerum groeit zo'n jaren 70 op met de grote eren. Ze weten dat er informatie onderschept wordt van over de hele wereld. Dat Amerika mogelijk vanuit het dorp Orenland bespioneert. De dwarsbewoners maakt je handen er net druk om. We zijn meer bezig met de leefbaarheid en de opbouw van de molen. En dat spreekt meer tot de verbeelding. Nee, ik geloof niet dat dit inslaat als een bom. Het te krijgen met de inslag van de boermers? Dat denk ik wel. Ja, die zijn over het algemeen vrij nuchter en zien wel wat er gebeurt en op en af komt. Wat maakt het uit? Ik had er hier moeite mee. Als er nog een Amerikaan of een Zwitserlander zit of een Canadees, wat maakt mij dat nou uit? Het terrein wordt dag en nacht bewaakt. De Tweede Kamer wil van de minister weten wat de Amerikaan krijgt achter het stek doggen.